We hebben het nou wel over kansen, maar is het wel veilig genoeg om al die kansen te benutten? Mijn naam is Konrad Wildhagen, wijkagent Heikant in Tilburg-Noord. Ik ben vanaf 2002 ben ik in district Noord begonnen. En ik ben eerst wijkagent geweest in de Quirijn en vervolgens overstap naar de Heikant. Ik ben eigenlijk meteen in Tilburg-Noord begonnen en ik werk heel graag. Tilburg-Noord heeft inderdaad een beetje het image dat er veel criminaliteit zou heersen. Maar als je het eigenlijk afzet tegen andere gedeeltes van Tilburg, Tilburg-Zuid of Tilburg-West, dan springt het Noord zeker niet uit de band. We hebben wel inderdaad te maken met de naam vaak. Een stukje komt het denk ik bij ons wel veel jongeren op straat rondhangen. Maar dat brengt niet automatisch meer criminaliteit met zich mee. Het positieve van Tilburg-Noord is dat de jongeren elkaar goed weten te vinden. Het is een gemeenschap met verschillende nationaliteiten. En toch is eigenlijk over het algemeen de sfeer relaxed onder elkaar. Er zijn weinig problemen onder elkaar. Mensen die laten elkaar vaak leven en laten eigen waarde. Een negatief aspect van Tilburg-Noord is denk ik dat we toch met name op jeugdgebied toch wel wat aandachtspunten hebben. Over het algemeen denk ik dat voor alle jeugd niet echt veel te doen is. Ze hangen dus veel op straat of weten de weg naar de clubs niet te vinden. En ja, wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. En als we daar wat meer in kunnen gaan betekenen dan dat we het op de rechte spoor te kunnen krijgen, dan kunnen we daar een grote voorsprong mee winnen. Als ik iets kan veranderen, dan zou ik graag willen hebben dat de jongeren eigenlijk ook meer openstaan, met name richting de ouders, de politie. Als jongeren zeggen, wij willen niet meer hebben dat bij ons wordt ingebroken in de wijk, wordt er niet meer ingebroken. Mensen zien vaak iets, maar mensen willen vaak niet melden. En af en toe zie je wel een beetje dat mensen zeggen van, ik ben jongere en iedereen is tegen mij. Ik probeer eigenlijk weer een open houding te laten geven. Ik denk dat Noord eigenlijk momenteel de afgelopen jaren ontzettend veel aan het veranderen is. En dat bedoel ik niet alleen qua samenstelling, maar ook qua inzet van de gemeente. De gemeente is heel erg actief in Tilburg-Noord. De woningbouwvereniging is erg actief. We krijgen veel nieuwbouw. Het is een groene wijk. De straten worden aangepast. Er komen steeds meer huizen bij. Er komen koopwoningen bij. Het winkelcentrum wordt aangepast. Dus ik denk dat Noord echt in ontwikkeling is. Een bepaalde boodschap die ik aan de jeugd in Tilburg-Noord zou willen geven is, denk vooral niet in beperkingen. Ik hoor vaak van jongeren die zeggen van, wij belaten toch geen werk of geen fatsoenlijke baan. Terwijl ze hebben vaak zoveel kwaliteit in huis. Ze kunnen alle kanten in, alleen ze moeten eigenlijk niet gaan blokkeren. Je bent de regisseur van je eigen geluk. Vanuit onze organisatie doen wij best veel met richting de jongeren. We werken op scholenwerk wij veel, we werken samen met jongerenwerk. We hebben wijkagenten die de wijk ingaan. We hebben speciale jeugdagenten die opgeleid zijn om met jongeren om te gaan. We gaan ook kijken als de jongeren dreigen te ontsporen om die een traject aan te bieden. Dat doen we vaak via het veiligheidshuis in Tilburg. Nou, op deze wijze proberen wij een beetje grip te houden en dat ze niet de verkeerde kant in gaan. Noord heeft zijn goede dingen, maar ook zijn slechte dingen. Maar dat is eigenlijk toch wel te verwachten. De wereld is niet perfect, mensen zijn niet perfect, Noord is niet perfect. Toch vind ik Noord een hele goede wijk. En nou is het jullie beurt. Er liggen genoeg kansen op de vloer, jullie moeten ze nog aangrijpen. Want jullie hebben de toekomst van Noord in jullie handen. What am I gonna do to make you love me? What am I gonna do to make you care? What am I gonna do when lightning strikes me? I wake up and find that you're not there. Yeah. What am I gonna do to make you love me? What am I gonna do to make me hurt? What am I gonna say when it's all over? Yeah. I'm sorry, it seems to be the hardest word. It's sad. So sad, it's a sad, sad situation. I'm getting more and more upset. It's sad, so sad. Why can't we talk it over? Always seems to me that sorry seems to be the hardest word. What am I gonna do? What am I gonna do? What am I gonna do to make me whole? What am I gonna do? What am I gonna do? What am I gonna do to make me whole?
Je ziet mensen hier, ziet mensen daar, lopen op straat, doe gekke dingen. Maar mensen, gebruik je talent en doe het goede voor me. Gebruik talent in wie je bent en doe het goede voor me. Dus één geschenk, gebruik het goed, ja, doe het goede voor me. Denk even na wat je doet, dus doe het goede voor me. Gebruik talent, loop niet op straat, dus doe het goede voor me. Ja, doe het goede voor me, gebruik het goede pad. Ben wie je bent en kies de goede kant. Leef met de dag en keer een echte bak met je ouders, vrienden en familie. Gebruik mijn talent, het laat het doorrieden, Tilly. Ontdekte het rappen en doe het sindsdien. Doe het goede voor me en maak het papier. Want zonder een diploma in je zak ben je niks hier in Nederland. Word je putje schepper niet dat het slecht is, maar je verdient meer iets dat je leuk vindt. Ik ben ook allochtoon, maar word gerespecteerd. Want ik doe wat ik kan en wat ik heb geleerd. Gebruik talent niet wie je bent en doe het goede voor me. Ik heb jong talent in mijn pen, jong talent is wat ik ben, dus ik doe het goede voor me. Voorbeeld voor de mensen, dus ik doe het goede voor je. Laat je zien wat je hebt, laat de beste uit je komen. Volg rechte pad, ik kijk op naar je droom. Ik wil het beste met mijn leven, als je dan nou inziet. Doe mijn best om te shinen en delen, rap zien. En doe het goede voor me. Ik doe het tactisch, nieuwe acties. Zonder tactiek kan komen waar je wil. Maar nee, je doet je best niet geleppen, mokkel vleven. Want ja, ik ben anti, niemand die er voor je is. Want ja, ze doen racistisch. Gebruik talent, lief wie je bent en doe het goede voor me. Dus één geschenk, gebruik het goed, ja, doe het goede voor me. Denk even na wat je doet, dus doe het goede voor me. Gebruik talent, loop niet op straat, dus doe het goede voor me.